Kaide. Mine, Namarilva. En dit is Pangtori. Komt één van deze scenario's jou bekend voor? Vrienden die je hard uitlachen omdat je iets geks hebt gezegd in het Surinaams? Ouders die Surinaams met jou spreken, maar jij antwoordt in het Nederlands? Of juist je kinderen de taal willen doorgeven, maar het zelf nog niet helemaal machtig zijn? Dat is niet vreemd, want Nederlands is voor de meeste mensen voertaal. En vaak zijn de onderliggende factoren voor deze scenario's schaamte en onwetendheid. Hier zijn 3 tips om ervoor te zorgen dat jij meer en beter Surinaams gaat leren spreken. 1. Oefening baart kunst. Je moet het gewoon vaak genoeg doen. En je gaat fouten maken. Maar die fouten zijn daar om je te leren wat je beter kan doen. 2. Corrigeer elkaar met een zachte hand. We hoeven elkaar niet voor schut te zetten. En we hoeven ook niet voor te zorgen dat iemand zich ongemakkelijk voelt bij het spreken van de taal. De meeste mensen staan er open voor om gecorrigeerd te worden. Iedereen wil beter worden. En nummer 3, ga naar de Spang Tori Academy website. Daar vind je gratis leermiddelen en wanneer je klaar bent om het echte werk te doen, kan je je aanmelden voor de nieuwsbrief en de lessen die beschikbaar zullen zijn. Zie ik je gauw? Aboom. Moshi. Sla deze video op, zodat je er altijd mee kan oefenen en bezoek de Spang Tori website om meer en beter Suriname tongen te leren. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spang Tori en Tamboom.